was eens een beeldschone prinses met een bijzondere naam, Sneeuwwitje. Haar moeder, de koningin, had haar geen naam bij haar geboorte gegeven, omdat haar huid zo wit als sneeuw was en haar haar zo zwart als ebbenhout. Voortaan stierf de koningin. Op een dag trouwde de koning met een mooie vrouw van wie nog nooit iemand eerder had gehoord. Niemand wist dat deze mooie, maar valse koningin eigenlijk een lelijke heks was die heel erg jaloers was op de schoonheid van Sneeuwwitje. Het volk moest haar aanbrengen. Zij moest de mooiste en de belangrijkste persoon in het land zijn en niet Sneeuwwitje. En daarom maakte zij steeds nieuwe toverdrankjes om er alsmaar nog mooier uit te zien. En zo kwam het dat ze elke dag voor haar toverspiegel stond en vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het hele land? En steeds antwoordde de spiegel: Majesteit, zo mooi als u is er geen. Edele vrouwen, met het mooist van iedereen. Maar Sneeuwwitje groeide op en werd met de dag mooier. Op een dag antwoordde de spiegel dan ook: O koningin, heel mooi bent u, maar prinses Sneeuwwitje is 1000-maal mooier. Razend van eigenjaloezie bedacht de valse koningin een afschuwelijk plan om voor eens en altijd af te rekenen met Sneeuwwitje. Ze riep de jager bij zich en zei: ga op jacht in het woud met Sneeuwwitje. Dan laat je een ongeluk gebeuren waarbij Sneeuwwitje om het leven komt. Onmiddellijk daarna kom je terug om aan mij en de koning het priesterndienst te melden. Toen de jager terugkwam in het kasteel en vertelde dat Sneeuwwitje was verslonden door een wild dier, was de koning ontroostbaar. De koningin zei dat ze zich met haar verdriet even wilde terugtrekken. In werkelijkheid ging ze direct naar de toverspiegel, dat altijd de waarheid sprak. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is nu de mooiste in het hele land? O koningin, heel mooi bent u, maar prinses Sneeuwwitje is 1000-maal mooier. Dat kan niet. Dat kan niet waar zijn, je moet je vergissen. Ah, Sneeuwwitje is dood! Ze is dood! Het kan niet waar zijn. Wraak! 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 Over grenzen bergen liet Sneeuwwitje nu weer in zee vergen. Voor wie zij zorgt en zijn zo charmant is hij nog